Op de derde protestdag vandaag zijn de actievoerders toegesproken door vicepresident Ronnie Brunswijk. De VP heeft hen aangehoord en is zelfs bereid te voldoen aan enkele van de gestelde eisen. Eerst wilde Brunswijk concreet weten wat de actievoerders van hem verwachten. Deva Aarde, een van de trekkers van de actiegroep Organic, vroeg gelijk waarom de broer van Brunswijk zoveel publieke functies bekleedt. Ik werkelijk weer menen, ik dacht vanaf het begin, vanaf het eerste ding, aan de kant. Aan de kant dat ik een vrouw verpres, aan de kant dat ik broer op alle functies ran. Aan de kant, heb je een soort van menen naar mijn ogen, begin ik te gaan aan de man, begin ik zakken aan de man. Dat is het goed, dat is serieus. En, vaak kan, dat ik zo mijn money voer. En heb de man weer poten in het parlement, nou was man op Osabi. En men gaat zo makkelijk ermee om. En zo zijn er sabaku, voor wat kan ik een pistool dat? Moreel eet is aan de kang, alle heeft geen engere lukoen. En nou de man denkt dat dat naar pas van moet gaan. Maar aan de kang, dat je brader hebt zo'n functie pres. En uno nou hebben nog een politiek zang, je snap je toch? Oké, natuurlijk, mijn argument is volk. Ik ben volk dat Leo Brunswijk heeft de veel functie, dat vanaf Samara we poten functie naar de Na de mondelinge bevestiging van de vicepresident was de menigte nog steeds niet tevreden en scandeerde zij Pura Stekker. Sergio Gentel, een van de trekkers, zei aan de vicepresident dat de trekkers van de protestactie worden bedreigd en dat zij belemmerd worden om voor Suriname op te komen. Onveiligheid is in gevaar. En ondanks afgelopen Takpura stekker, VP wil doen een beroep naar Takpura. Uno mag dit. En wie zijn volk, een paar Pura stekker, Misabi, doen een paar van volk. Toch? Je komt er wel voor kade. Wie is er mijn paar Pura stekker? Ja, de fouten, we zijn Surinamers en we zijn naar Konden, die zien naar Konden jou geboren en naar Konden naar Konden. Maar veiligheid is nog eens maar naar voren dat je waar aan kunnen. De actievoerders zeggen door te gaan met de strijd. Er is besloten om te bivakeren en mensen zijn opgeroepen om met hun veldbedden en hangmatten te komen.